Een vrouw wil meestal Nederland over de armen. Johnny kwam als vluchteling vanuit Aleppo naar Nederland en hij woont inmiddels in Es. أنا بجد بشوف الشغل هون كتير حلو والنهاية هي موهبتي يعني إنه أنا عندي موهبة بتصميم الأزياء والخياطة من زمان. Het was de taalcoach van Johnny die hem aanspoorde om contact op te nemen met Adi. Beide modemannen bleken een klik te hebben. Ik gaf speciaal nog een moeilijk patroon. En na een week kwam hij inderdaad met de jurk. En ik was heel tevreden. Ik liet hem controleren door het hoofd van ons atelier. En die zei, nou, hij is echt een goede vakman. Dit heet pepernaarden. In Syrië maakte Johnny ook al eigen jurken. Maar door de oorlog werd het voor hem onmogelijk om hiermee verder te gaan. Je helpt natuurlijk degene die hier is gekomen en gevlucht is. En ik denk dat we in Nederland, als we allemaal zo denken, dan krijg je echt hele goede vakmensen op de goede job. En mensen die echt willen werken. Adi is zeer كويس aardig. Heel aardig. Kijk, hier is nu te veel. De taal van de mode kent geen grenzen, zou je denken. Maar dat blijkt in het Bosse Modehuis niet altijd het geval. Je moet dus wel goed iedere keer herhalen. Begrijp je het goed, begrijp je het goed? Want ja, anders kan er natuurlijk ook een hele andere jurk ontstaan. Johnny woont nu 2 jaar in Nederland. Hij heeft een voorlopig contract voor een half jaar. En misschien wel ooit een eigen show op de catwalk. Ja, je weet het niet, hè? Het leven, het gaat zoals het gaat. Zo is dat.